Ja, dat kent toch net, man? Nee, dat meid ik me zwaar genoeg. Ja, dat komt net goed met die jongens. Komt net goed. Dan mag ik een 36 jaar oud wijzen, hè? Ik ben nog net zo oud. Maar vergeleken bij die jeugd viel ik me al een oude rukker. Ja, die jeugd van Zeeburg, ja, die hadden maar goed. Maar die hypermoderne technieken van jou. Mijn indruk op een knap, zie je ze alles zo. Zeg je dat joet het niet, ik get dat makkelijk als wat. Wat het die vroeger roos, een hele strijd. Dat die een hele toer in, nu is het die. Boer niet spier in het oud papier. En mij een actueeltje in die overzeerde weer. Hey, hey. Dan ben je in het dier van de oude rukkers. Hey, hey. We komen uit het dier van de oude rukkers. Kom maar. Ja, die binnen bedoel, dat is zo makkelijk als wat er redeneert en hoor. Je googelt je wat op het internet, maar in nu zit hier tv, internet en net. Net in de nacht televisie on. Even koekeloeren naar je videobaan, Emanuel, wie grut verdier. Ik heb mijn sweets in een pol, hier dan weer. Hey, hey. Dan weer in het dier van de oude rukkers. Hey, hey. We komen uit het dier van de oude rukkers, kom maar. Die mag te mooi, de week hier bij naar de kooi. En vlodder hier ben je monsterachtig, maar niet dat pubers in de jaren 80. Do you like it? Yeah, you like it. In the binnen. Do you like it? Yeah, you like it. In the binnen. Die horen. Wat je? Dan zit ik op die iPad van mijn zoon, dan zul ik daar dingen die me net gewoon. Give me that ears aan boord, net leeuw, want mijn zin voor mij pintasco. Een ander is maar mijn huisje god. Lekker net jong, two girls, one cup. Maar denk dat je op, dan ben ik clean. Dat ik een rakker ben met de oude tien. Hey, hey. Dan weer nog in de tier van de oude rukkers. Hey, hey. We komen in de tier van de oude rukkers. Hey, hey. Dan weer in de tier van de oude rukkers. Hey, hey. We komen in de tier van de oude rukkers. Kom op. Hallo. Ik zag je aankomen rijden. Ik dacht, we gaan eens kennis maken. Oh, nou, dat is heel vriendelijk. Mooie wagen. Het is een CX-25 GDI met injectiemotor. Injectie? Dat is een motor die de benzine onder hoge druk in de cilinder spuit. Wat weet u dat allemaal goed? Ik zit in de autobranche. Oh ja. Buurman, wat doet u nu? Je neemt me zo op. Maar de vrouw? Oh, dat weet je nog.